Je moet wel, ik moet er wel. Welkom bij Neet op Vreed. Dat wiet net een onschuldige drugs is, blijkt wel uit het verhaal van Pepijn Nuiten. Hij en zijn vriend kikten aan en lijnen alle gyptepunten vast op camera. Nou, vanzelfs komt er ook weer een mystery BF'er op visite. En in de studio brengt Rolf Deuterijn de Win een ode aan de ijsgoden. En dan denk ik, wat maakt jou voor u? Zo'n ambitie? Een raidreader. En ja, er moet de ode zijn aan de schaatsen van het heilige ijs. Van het laatste van het seizoen eigenlijk, denk ik. Ja, we kunnen net lang meer rijden, hè? Nee. Nou, dan keer je dit om maar zit er niet in. Ja, dan keer je dit van. Dat zeg waasten. Maar eerst even al het nieuws van deze koude weken in beeld. En blootje smoken we toch de meeste mensen zien als wat onschuldigs. Want ja, een blauwe kist toch net verslaafd eruit zien. Maar dat blijkt dus een groot misverstand te wezen. Want alleen nog al in Friesland werden 450 mensen op dit stuit aan haar wietverslaving geholpen. Een daarvan is Pepijn Nuiten van Ljouwert. Hij betocht zijn eigen behandelplan om van de wiet af te komen. 40 dagen net blauwen en dat alles vastlezen op film. Welkom Pepijn. Hallo. Bist 20 hier. Dus de opleiding van MBO Film en Media. En de wie moment is toch zo, nou, dit komt net goed. Voor die film, hoe zag die leven eruit? Voor de film, dat was vooral blowen. Ja, het was 5 jaar lang heb ik zeg maar gebloot. En de laatste 3 jaar was dat toch wel €10 per dag. En dat begint dan toch wel te knagen van ja, waarom kan ik hier niet meer ophouden? En hoe ga ik dit nu doen? Want ik kwam inderdaad een tijd in Harlingen. En dan was het echt na een tijdje van, nou, Pepijn, stop weer eens met blowen. Ja, daar wist je geboren in Haas? Of nee, in Amsterdam. Ja. In Amsterdam, maar de wennis in Haas, of de komst een soort. En hoe begint dat blowen dan? Heeft verschillende oorzaken. Dat is voor iedereen weer anders. En dat kan zijn sociale druk, druk van school, druk van thuis. Of gewoon de nieuwsgierigheid. Ja, wat wie er bij? Van alles wat, denk ik. Ja. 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 En dan begint maar eentje in de man of zo? Ja, dat begint met één keer proberen. En dan is het 1 keer in de 2 maanden, 1 keer in een maand. En dat loopt, zonder dat je er echt erg in hebt, denk ik, loopt dat gewoon steeds meer. En dan begint het ook leuk te worden. En dan krijg je een hele vriendengroep die het gaat doen. En dan ja, slijpt het gewoon hartstikke kort, maar zeer krachtig je leven in. En ik ben nu hartstikke blij dat ik inmiddels gestopt ben. Aan de andere kant heb ik weinig spijt dat ik zo lang heb gebloot, zeg maar. Daar heeft geen spijt van? Geen spijt van? Nou, een beetje wel. Een beetje, want het zit je natuurlijk wel deels tegen. Maar aan de andere kant moet je daar ook niet te veel over zeuren en gewoon de voordelen van inzien. Nou, ik heb toch wel heel veel positieve ervaringen ervan gehad. Wel. Ja, wat is een positieve ervaring van blowen dan? Nou, je ervaart dingen op een hele andere manier en je leert ervan. En je krijgt een heel sociaal leuk, goed, ja, wel een heel leuk sociaal netwerk heb ik ervan overgehouden. Ja. Okay. Heel veel goede vrienden. Ja. Maar er komt dus ook een moment dat je denkt, ja, het zit meer te volle chin. Ja, klopt. Hoe zit dat? Wat zit die chin dan? Ja, toch het opstaan, hè, vroeger, 's ochtends. Het is, voor mij was de vraag ook, kies je voor de nacht of kies je voor de dag? Snap je? Ga je 's nachts leuke dingen doen of ga je 's middags even wat werk verzetten? Ja, wat gebeurde er nou? Er was het wekken, maar wat wie het ritme dan qua blowen? Wat bedoel je? Wat wie het ritme qua blowen? Wanneer rookte die eerste? Toen was ik bijna 14 volgens mij. Nee, maar qua vlak voor dat je op de hichtepunt van die verslaving ziet. Wanneer pakt dus dan in de eerste blootje op een dag? Oh, zo. Nou, op een zondag is dat gewoon, als je wakker wordt, is het ontbijt. Het eerste? Ja. Maar, en tro de weekend? Tro de weekend was het gewoon als je... Het idee was, nou, als ik alles heb gedaan, hè, al je verplichtingen zeg maar, van die dag heb gedaan, dan ga ik s'avonds gewoon tijdens een filmpje of zo ga ik lekker blowen. Ja. Maar ja, na een tijdje lukt dat ook niet meer. Dan ga je ook tussen die dingen door, tussen je verplichtingen door ga je blowen. En hoe wist dan op een gegeven moment? Ja, stoned. Maar wat voor meest wist?
Wat voor, iemand in die cultuur en dat is... Maar wust, lui, kist niks meer. Ja, het is wel een hele passieve druk. Daarom was het ook moeilijk om het begin te filmen en het begin vast te leggen. En sterker nog, dit hele project voor te bereiden. Ja. Dat is nu nog steeds een proces wat wel steeds beter gaat, naar mijn idee. Ja. Maar het was wel heel moeilijk om dat zo passief te doen, ja. Ja. Nou, dan hebben we een beetje een beeld van Pepijn de Blower. Ja. Dus maar zo betiert als zo'n ding opstekken. Op een gegeven moment dan zou het een docent van die opleiding van was maar naar de verslavingshulp, want dit komt net goed. Klopt. Wat viel dus er zelf bij? Ja, ik dacht, baat het niet, dan gaat het niet. Maar toch zelf ik van dit kind het vinden? Nou, nee, dat besef kwam gaandeweg wel, maar toen had ik niet echt... Kijk, het raar is dat je het niet echt helemaal door hebt, weet je wel. Ik wou toen ook helemaal niet stoppen. Dat is van, ja, dat wil je dan helemaal niet. Nee. Maar nu inmiddels ben ik wel blij dat ik gestopt ben. En ik wil het ook niet helemaal negatief brengen, van blow is heel slecht en zo. Nou. Kijk, je moet het... De ene kan het onder controle hebben en ik kan dat niet. En daarom maak ik toevallig deze film. Okay. Nou, er zijn ook heel veel mensen die dat wel doen. Ja. Zeg maar. Nou, dan komt het dus bij een behandelende arts of een persoon die behandelt bij Verslavingszorg Noord-Nederland. En dat slag het net helemaal, want het maar slissjes bijhouden. Ja, precies. En dan maken ze een film. Ja. En hoe is die opzet in zijn werkgang, in die film? Wat woerst? Ik was stoppen met blowen en de camera leek mij een goede reflectie voor mezelf. Om jezelf te zien als je stoner bent. Hoe is dat nou? Gewoon objectief bekijken en de camera dus als spiegel gebruiken. En het idee van, omdat ik het sowieso wel op school wou laten zien, van andere mensen gaan het waarschijnlijk kijken en dan moet ik me wel verantwoorden als ik wel weer ga blowen, als ik niet stop, zeg maar. Nee, maar die vrienden die nek al niet mooi. Sorry? Al je vrienden, al die vrienden die nek mooi. Ja, klopt, maar het klinkt misschien logisch, maar ik heb niemand gedwongen om te stoppen. Nee. Iedereen moet het wel vanuit zichzelf echt willen en kijken, wat heb ik er misschien wat aan. En er zelf op zo'n manier achter staan. Oké, daar heeft een hele bult materiaal. Bij u zo van, nou, dit is het. Klopt. Daar maken we wat uitziekje, er is nog net een tak aan. Gisteren zelfs. Dus daar hebben we even voor zitten en hebben we een trailer gemaakt. En daar laten we nou even een stuk voor zien. Minder blow, man. Ja, klopt. Ik blow de laatste tijd, het is gewoon te veel. En het is moet gewoon klaar zijn. Ik vind het gewoon wel grappig om hier gewoon ook wel aan mee te doen. Je moet nu echt gaan oppassen, anders dan gaat het de verkeerde kant op. Je hebt het niet eens door, dat is het gekste van alles. Het idee ook van dat cannabis een onschuldig middel is, dat is echt absoluut niet waar. Ja, nou voor mij is het niet alleen recreatief meer, nee. Ja, nee, dat is zorgwekkend. No, it's okay. Let's do a blow, yes, but it's the last day. So don't be afraid of everything that you do. Just smoke weed with me too. Sorry deelnemers, ik heb iedereen laten stoppen en dan ben ik zelf de eerste die echt rookt. Ik had heel veel ruzie thuis met mijn ma ook en shit. Omdat ik gewoon zoiets had van, waarom heb je zo moeite met mij? Als de vraag preventie, dat is ook een beetje een nadeel van blowen. Maar ik heb eigenlijk gewoon helemaal geen behoefte aan om te blowen, wel om te drinken en om wat iets meer te roken. Maar shit gaat goed. Ja, dat eindigt dan mooi een blik in de wc-pot. Ja, klopt. Ja. Dat was tijdens een feestje. Ja, shit gaat goed. Ja, dat echt? Dat was toevallig een hippiefeestje waar heel veel gebloot werd. Ik met nog 1 iemand waren van de 40 mensen de enige 2 die avond niet bloden. En toen dacht ik wel van was echt het moment dat ik de camera dus gebruikte als bewijs, zeg maar, dat ik dus niet aan het blowen was. Want anders kon ik net zo goed die avond blowen. Maar de weekend shot ziet erin de zit van, oh man, dat klopt. Ja, ik heb dus, we stopten op een donderdag, 22 november. En 40 dagen wiet maakte dus de laatste dag 31 januari. En die zondagavond had ik alweer een hashjoint opgestoken. Oh. Ja, dus dat ging niet helemaal goed. En de volgende dag had ik dat dus opgenomen, wat je net zag. Want toen zei ik dus tegen de camera wel eerlijk wat ik tegen mijn vrienden niet eens durfde te zeggen die middag. Ik heb tegen vriend Tabaré hier nog gelogen van nee, ik heb echt gisteren niet gebloot hoor. Het gaat nog hartstikke goed. Maar toen kon ik het gewoon niet over mijn hart krijgen om dat tegen hem en andere mensen te zeggen. Maar toen dacht ik wel van dan moet ik wel mans genoeg wezen om het wel maar de camera wie dus makkelijker nog. Tabaré? Ja, die sprak niet terug. Nee, die zei niks waarom. Tabaré zei het wel wat waarom. Daar heeft ik maar die onder het project. Ja. En hoe is het daar al, Gong?
Ja, het was heel moeilijk. Ik wou in eerste instantie ook niet stoppen met blowen, maar ik ben de huisgenoot van Pepijn. Dus ik had zoiets van, ja, ik moet wel meedoen. Ik kan niet lopen blowen waar hij naast zit, weet je wel. En uit nieuwsgierigheid, ik was benieuwd wat het oplevert. Wat Pepijn net zei, je hebt niet zo door dat je vast zit in een bepaalde sleur, zeg maar. En daar ben ik nu wel uitgetrokken. Ja. Hoe vaak bloost dat nog? Ik blowde eerst tot 6 jointjes op een dag. En nu is het 1 keer in de 2 dagen een heel licht jointje, zoals je een biertje drinkt, zeg maar. En van de middag heeft net hier een hond voor de rust, Nee. even om even relaxed te worden? Ja, nee, ik... Naast hij zit Ria? Ja. Roosevelt, sorry. Jou moesten maar hem in de slag om hem van die verslaving af te krijgen. Is dit nou een advies aan elke keer van toch maar een film? Nee, absoluut. Nee, niet. Nee, Pepijn kwam daarmee. Ja, dat was ook helemaal niet de bedoeling. Maar we zouden een leefstijltraining beginnen. Hè. Dat is een training gericht op het leren omgaan met je gebruik of het stoppen. Maar goed, het was al heel snel duidelijk dat Pepijn niet in die structuur paste. Dus die gaf heel duidelijk aan, zo, maar ik wil gewoon iets anders. Hè. En die kwam al heel snel met dit voorstel. Ja, want hoe groot is het probleem is? Want voor jou rond 50 mensen dan in Friesland die het geholpen worden, maar er zijn natuurlijk een heel soort die het net geholpen worden. Nee, dat klopt. Onderschatten wij het? Wat wiet drank in? Nou, dat denk ik wel. Ik denk dat het wel onderschat wordt. Ja, ik denk dat het een heel groot probleem is. Want je zegt dan zo'n jongen die zei van... ik wist eigenlijk net beter, ik die het en ik wie wat sluw. Ja. Maar nou, als hij nou weer in zijn vriendengroep rondkomt, elke niet zit te blauwen nog. Ja. Hoe komt hij daaruit? Nou ja, dat is natuurlijk heel lastig. Als je wel in die club blijft zitten, dan maak je het jezelf wel moeilijk. Hè? Maar goed, ik heb het idee bij Pepijn dat hij wel heel duidelijk de keuze heeft gemaakt. Ik doe het niet meer. Hè? Het is klaar voor me. Ja. Pepijn, wie vandaag het punt van Sais van nou ben ik er echt klaar mee? Dan wil ik echt ophouden. Nu, ik heb vandaag is eigenlijk... Nee, ik moet even goed zeggen. Gisteren, 2 weken geleden, heb ik voor het laatst gerookt en gebloot. En de dag daarna had ik een interview met een verslavingsarts. Die zei ook van, net in dat filmpje van dat cannabis, het idee dat cannabis slecht is, goed is absoluut niet waar. En die heeft het mij allemaal zo goed uitgelegd hoe het precies zit in je brein, hè, waarom je verslaafd vindt waar het zit. Dus die kennis gaf me wel iets van ja, ik wil eigenlijk stoppen en als je dat ook maar een beetje wil, kan je dat maar beter gewoon doen. Dus dat was wel echt doorslaggevend dat ik echt wou stoppen. Toen voelt kwatsie. Ja, nou ja, dat was daarvoor met heel veel vallen en opstaan natuurlijk, maar dit was echt wel het kwartje dat gevallen was. Wist je tevreden met jezelf? Sorry? Wist je tevreden met jezelf? Het is 2 weken. Ja, nu... Ja, dat komt ook wel steeds meer. Dat groeit ook nog alleen maar meer. Ja. Maar wel meer dan eerst. Hè. Ja, dat was vroeger, heeft verteld, een hele vrolijke, actieve jongen. Mensen kunnen horen aan dat verdwoen met blauwen, zo is het. Ja, deels ook weer. Want, ja, hoe is het nou dan? Is er een sluier voor het? Ja, dat zeker wel. Ik ben wel uit een soort... ik was wel blind voor heel veel dingen. En nu is dat wel... trekt die rook letterlijk een beetje weg. Maar dat gaat dus ook wel, dat is nog steeds een proces, weet je wel. Ik dacht van 40 dagen stoppen en dan hoeven we daarna niet eens meer te filmen en dan is het wel gebeurd. Maar tot de dag van vandaag ben ik nog steeds mensen aan het filmen van wat heb je ervan geleerd en hoe ga je nu verder. Ja. En dat weet ik zelf nog wel zitten, Manifreun, want een heel soort blauwe controle. Ja. En nog een jongen die heeft het volhouden. Ja, nou het ding is dus dat ik het wel gewoon openlijk en zo vooral tegen mijn vrienden natuurlijk vertel. En wat er ook voor gezorgd dat ik gisteren nog 2 vrienden heb opgezocht die ik heel lang niet had gezien. En wat ik dus wel heel jammer vind. Maar eigenlijk ook wel heel gevaarlijk. Van ja, als ik ze op ga zoeken, dan weet ik, daar wordt gebloot. En dan moet ik nog steeds ruggengraat tonen. Maar gisteren dacht ik wel van, ik heb ze zo lang niet gezien, ik ga er weer op af. En die waren allebei een eigen joint aan het roken. Ik heb 1 biertje gedronken die hele avond. En verder ook gewoon weer gepraat als goede vrienden. Weet je wel. Wist dan ik Rutsk op jezelf? Nou ja, nee, want dan ga ik zweven. Dan denk ik van, dan krijgen we weer van... Dat is lang nog die je zweven. Ja, precies. Nu kan ik wel weer blowen. Ja. Hey Pepijn, als laatste punt even op deze tafel. Het is natuurlijk leuk om te filmen, maar dan moet dat spul lekker al hier in een documentaire. Ja. En dat moet een beetje rennen. Klopt. Wanneer hebben wij de première? Ik kan niet garanderen, maar ik hoop voor het einde van mijn lesjaar nu.
Dat het dan, en dat is over 10 weken, 2,5 maanden. En wat was dan dat jonge jongens van de Need of Section uit Haas of verder, die zeggen die film, wat was dan dat er gebeurt? Dat ze voor zichzelf gaan nadenken van, als ze blowen, hè, van, kan ik het nog wel combineren en ga dan ook alles af? Van, is de rest van mijn leven op orde? En als je dan iets hebt van, nou niet helemaal, kijk dan of je wat kan veranderen. En als het in jouw geval blowen is, maar dat kan van alles zijn. Anderen hebben weer een andere verslaving of iets, weet je wel. En als je dan denkt van, nou dit kan ik veranderen om gelukkiger te worden of betere dingen te doen. Dan heb je er denk ik wel wat aan als je dit kan zien. Ja. Super, hey, bedankt. Graag gedaan. En we zullen bij de première wezen als die er komt. Ja, ik zal het belden. Oké. Ja, we gaan nou eigenlijk, ik ben wel heel benieuwd wat er achter mij gebeurt, want ja, dat is de hele tijd om het snijden en het dwallen en er ontsteert echt wat moois. We doen dit programma ook nog een minuut. Dat is een 24 uur draverij voor het kankerbestrijding van het KWF, het Kankerfonds. En we hebben nog een mystery guest. En nou naar de prachtige sculptuur achter mij. Ja, dit gaat lekker. Ja. Hier, want wij kwamen, of tenminste de familie, kwam hier een busje om. En daar komen je Ros maar even staan, want dan kunnen de camerameisjes ook even het bed zien. Toen kwam er een bus, er kwam een gigantisch blok. Hier kwam eruit. 250 kilo. En dat liep het helemaal niks op wat dit is. Wat heem die in? Nou, we hebben het blok de midden gezaagd. Twee kanten op elkaar gezet, dan kom je een meter hoog en dan heb je meter bij meter. Dan wordt het mooi vierkant. En daar hebben we een beeld uit gemaakt. Ja, daar hebben wij beelden van maken. Dus dat kunnen we nog even zien hoe dat vanmiddag komt. Ja. Wat doe je nou? Daar zagen we het blok door midden, daar raspen we de twee zijkanten goed glad. Daar zagen we de grote stukken, uitblokken heet dat. Nou ja, dat waren de tenen van Edzard. Jij kwam niet in? Nee. Nou ja, dan zag je de grote lijn uit en daarna ga je verder met de buitels. Ja, want dit idee hier al in Hollen. Ja. En het werd een prachtige rieder, hè? Ja. Een beetje nostalgie. Ja, en heel het meestal mooi en nog wel rieden, denk ik, maar dan is het weer gebeurd. Ja, dan is het over. Ja. We gaan, ja, ik wil even, want jij bent een hele speciale man. Je komt uit de hele verhaal, maar deze sculpturen. En toch heb ik het gevoel, maar dit soort dingen, het krijgt een beetje als vuurwerk. Het is prachtig als je het maakt, maar het raakt. En dan ben je het weer kwijt. Ja, dat klopt, maar dan mag je ook altijd weer terugkomen, hè? Maar het is ook wel vergankelijk en dat is ook wel mooi. Alaska wel eens een beeld gemaakt, dat blijft dan 4 weken staan en daarna is het weer weg. En het jaar erop mag je dan weer terugkomen en dan, dat smelt dan weer in een soort griffelput. En daar kan je dan weer, dus daar staan heel mooie beelden, maar dat is allemaal water. Hoe vaak doe je dit nou? Nou, dit niet zo vaak meer, hè, want ik ben, alleen als ik echt iets wil zeggen met mijn kunst, dan maak ik nog een ijsbeeld. Maar eigenlijk alleen maar op de wedstrijden. Dus op de grote wedstrijden, en het moet nog wat bijzonder zijn. Ik wil nog eigenlijk 1 beeld maken, dat is bij de Elfsteden. Dit is ook mooi, wat we nou een beeld zeggen. Wat is dit? Dat is in Siberië, dat was Icarus. Heel veel Russen heten Igor. Dit is meer dan 1 meter is, denk ik. Ja, dit is 3 meter hoog. Kijk, maar daar zie je ook dat, daar merk je de opwarming van de aarde, want het ijs was eigenlijk te dun om dit beeld te maken. Dus dat standaard is daar 3 meter dik. Maar ja goed, nu maar 60 centimeter. Dus dan, dan wordt het duurt het heel lang voordat je... Dus je zorgen, zij is met de verhoring van de ieren en opwarming, zorg je waarom in je hobby, in je werk. Ja. En want dat heeft je ook iets met elkaar. Ja, ik heb hij schaatst eigenlijk op het water. De winters worden ook steeds milder eigenlijk. En je merkt gewoon, hij schaatst op water. En de mensen moeten wel besef hebben dat de natuur best wel heel erg verandert. En we hebben het hier niet zo goed in de gaten in Nederland, maar als je zo reist en je komt in 2000 en 2007 in Alaska, dan zie je gewoon huizen weggezakt zijn. Permafrost gaat weg. En dat zie je dus. Ja. En in China heb ik gezien dat het rivierijs was maar 30 centimeter, terwijl het normaal een meter was. Dus het komt op een kop verkeerd, wil je zeggen? Ja, eigenlijk wel. Ja. Ik zou kijken van, misschien is het wel aardig, de mensen thuis die denken, nou, snijden, dan komt er Taiwan. Misschien kan ik nog wel zo'n blok uit het wetter klauwen en dan zelf even nog een gong. Nou, ik ben 1 keer in het vries helemaal stijf gevloekt. Oh, wat dan? Ja, want toen was ik in Diepe Gat bij ons in Drachten, was ik gewoon een stuk ijs aan het staan, want ik moet ook oefenen. Ja. En mijn belang bij ijs is anders dan de schaatsers. Dus, en ik zette het dan altijd wel netjes af hoor, met takken. Maar ik had het blok naar het diepe gat. En daarna heb ik het niet weer gedaan. Want
Dat mag niet. Nee. Nou ja, dat werd wat dreigend, ja. Wij hebben het er nooit toch wat we er met wammatten. Daar ben we eigenlijk tot op dit stuit nog net uit wat we met het ding wammatten. We kunnen het tranen litten. Maar het gaat ook wel eens mis. En daar hebben we een filmpje van Bonifatius. Ja. Oeh. Hoe lang heet hij mee onderweg? Daar hebben we een dag mee gewerkt, samen met mijn collega Hans de Zwaan. En op een gegeven moment moesten we hem van het podium afrijden, want het podium werd opgeruimd. En we wouden hem in documenten in het centrum gewoon neerzetten, op de grond. Ja, en met dat waggelen van die kraan viel hij eraf. Dus ja, dat is wel jammer. Maar goed, dat is ook wel mooi, want dan, dat is nou eenmaal de realiteit. Ja, dat is het, want dit zullen aan nek verdwijnen. Daar willen foto's van maken, we lezen het je vast. Ja. Wat is dan het mooiste werk wat je dient hebt? Kun je dat doen? Ja, dat was in Amerika. Dat was een beeld die in Alaska met een soldaat uit Irak. Die kwam eigenlijk vers uit Irak. Die jongen die trapte eigenlijk het beeld in elkaar, per ongeluk. Er was 3 dagen aan gewerkt en 2 uur voordat de jury kwam, viel het beeld in elkaar. En toen hebben we er een gedicht in ijs van gemaakt tegen de regering en tegen de oorlog eigenlijk. En alhoewel het beeld in elkaar gestort was dat toch eigenlijk het mooiste beeld dat ik gemaakt heb. Omdat daar zat eigenlijk heel veel ziel in van die jongen en ook van mij. Hoor. Want ik ben 3 dagen aan het aanhoren, aan moeten horen hoe verbitterd hij was en wat hij mee heeft gemaakt. Dus dat is het mooiste beeld geweest. Nou, dit wordt ook een heel mooi beeld. Je bent nog even dwaande. Absoluut. Ik onder de mystery guest, want daar beginnen we nou mee. Dus de mensen, ik in het publiek, denk erom, ik kom aan zo'n mooi microfoondeel. Jij mag de eerste vraag stellen onder de mystery guest. Oh. Zeg maar even. Shit, daar zit hij? Doe je aan cabaret? Nee. Zo shit, het hier een idee? Doet u aan sport? Ja. Je kan wel Fries praten, hè? Door je sport. Wat is door jou een hingstapsprong? Nee. En nog een vraag? Wat voor sport doet u? Nee, dat mag net. Je maakt hem ook. Atletiek? Nee. Zit je wel eens maar een grote stok in Bevers en Wetter te prikken? Heel regelmatig. Ben je Jan Oostenbrug? Helemaal goed. Ja! Mooi. Goeie! Ik zeg het eigenlijk al gelijk. Wat dat je er binnen? Ja, we zullen voor de show mij nog even vragen stellen, hè? Maar ik zeg het al heel grap. Dag publiek. Dit is de man die bepaalt of de Oversterrentocht trok heeft. Tenminste. Nee, dat bepaal ik niet. Een van de belangrijkste mensen. Een van de belangrijkste mensen van Friesland. Nou. Mooi dat je er binnen. Ja, maar... Perk de baas, ik al eens een keer gewoon, hè? Ja. En dan gingen we een heel soort geheim hebben toen van hem, ja, dat hij naar de Himalaya ging of zo. Waar ging hij toch beginnen? Die salaris. Salaris, ja. Nee? Hoe is het eigenlijk? Nou, met mij best. Koude voeten van Fries ergens? Nee. Nergens West Joet? Ja, ik heb Joet in Warkum West. En daar hebben we naar Kluun, Bregen, Utrecht, Machinal. Vaar. En dat ligt heel goed. Nou, dat is straks voor het Verharingsmakanaal bij Haas. Oh ja, dat is een minplak, hè? Ja, altijd men. En voor hier ben ik zo'n toe het meisje over de sluis rond. Maar wel, maar het wel Machinal natuurlijk. De provincie heeft Sardinië. Dus we proberen daar nog een kluunvoorziening te maken die ik dat doe. Ja. Kunnen we net 220 kilometer kloenen? Ja. Want dit zit het op, hè? Zo? Ja, dat zit het op. Nee. Je moet draaien, want we kunnen ons dat zagrijnig wezen. Ja, nee, weet je ongeveer hoe dat werkt? Ik heb wel een slinger jong. Het wel eens jongen? Jawel. Oké. Dit is Reert, hè? Ja. Reert vraag. Dat is een persoonlijke vraag. Ze zijn eigenlijk al hier persoonlijk. Ja, doe maar. Ben je zelfs wel eens strotierzakken? Ja, met wel strotierzakken. Als jonkje. Toen ik naar een echte weghals. Ik ben in Gietsjerk en dan rond met de squallen, dat weer vroeger. 3 kilometer rennen van de plaats naar de squallen toe. En dan uit de squallenwei, hut even naar de vlakte. De Riepseste polder, werd nou alle dagen gereden wordt. En dan wennen we op het kiesstation in Gietsjerk, daar wennen we en dan rond ik daarheen. En dan hik ik vaak en wie het pak. En dan zei mijn man wel omkomen. Hier de zakken al wat kleerleden, hut eten en dan moesten we bij de squallen. Oké, je moet even onderbreken. Ik moet even zo. Oké. Ja, zo is goed. Dus dat weer wel spannend. Maar goed, het is natuurlijk, je moet de grens ook wat opzieken. Hè? Ja. Maar er binnen een heel soort rieders die ziek je de grenzen op en dan wil je wel lelijk. Dus zei ja, dat doen ze eigenlijk zelfs met Betelli. Het is een misvatting dat ik lelijk ben. Ik ben wel eens teleurgesteld natuurlijk in mensen dat het voelde verstaan altijd net voorop gaat. En daardoor horen mij in de problemen brengen. En ik ben de laatste die het zeggen dat rieders net op het ijs maaien. Ik ben ook de laatste die het zeggen van nou mensen, je moet overal op wachten, maar even demmen. Wij zijn zo haast op Machinal. Ja, jij zei, dat vond ik wel mooi in de kranten.
Het lijkt het wel of wij net dat nuchtere volkje meer binnen. Nou, soms blikt het er wel op. En ik wil dat wel graag zo horen natuurlijk. He, wij Friesen, wij zijn nuchter. Wij zien even hoe het al je rent en hoe het al je gaat. En dan nemen wij een beslissing. Maar die Hollanders, dat ben ze, hè? Die bij ons kopkoen nog in. Nee, dat ben ik. Heb je trouwens deze dagen al een knuffel hoor, van Pauw Nieuws? Ja, Pauw Nieuws die weer natuurlijk bij de Halve Steden reunie in Hilton. En dan heb ik de meesten even netjes te best in uiteraard. Ja, oké. Niks Nou, mis met vragen, maar we net nee, maar die gaan heel goed. Oké. Ja, mooi draaien. Want wij hebben ook wat van die Pauw Nieuws vragen, misschien wel voor jou. Alweer het. Nou. Ben je al benauwd dat je geen Halve Steden toch mooi moet chillen als ijsmaster? Nou, we hebben een heel goed besluit genomen vroeger dat 20-jarige leeftijd is de grens voor een ijsmaster. Misschien wordt dat nou wel eens een keer omleeg, maar dat is net een makerportefeuille binnen de hele club natuurlijk. Wat ben jij nou? Ik ben 66. Dus we hebben 4 wenders te gaan. En ik heb wel eens zijn, ik zal het dan net beleven, dat ik dat net meer organiseren mag. Wat heb je al überhaupt wel eens in georganiseerd? Ik heb nooit in georganiseerd. Nee. Ik ben in 2002 in de bestuurkamer en ik zit er nog half jaar in. Dus dat werd nog een tijd, ja. En had het je ook dwaan? Nee, dat had me niet dwaan, want wij kennen gelukkig niks van verhoren. Je weet al lekker goed als mij, wij meiden het waar net. Het waar we het gewoon tot een tour maken en wij hebben daar wat spulregels. We hebben nog 12 dagen winter gehad. Winterke. Ja. 12 matige, lichte matige vroeg. Dus 12 dagen, dit kan echt weer dat jullie worden. Je hebt nog net nou steeds. Nee, maar dat zou je nu voor het nadelijk al. Ik heb geen kriebels om. Nee, ik heb geen kriebels. Vliegen hier om mijn havenklap kriebels. Criterium met 6 dagen strenge frost. Ja. En dan, Lid ik maar wel, we zitten vanzelf wel. Jij mag hem draaien. Ik zal hem even best wel aan. Ja, wie? Nooit dat weet. Ja, dan maak ik even een wietenvraag. Afspraken je nooit te komen. Ja, ik ben een man van afspraken. Ik ben een man van tijd. Tijd is tijd. En net nog een letter komen, afspraken nakomen. En ik zaken, als je iets met elkaar besluiten, ik zit in nogal wat besturen, dan mag je direct net omheen willen, maar je zegt, zo doen we dat, afpraten is afpraten. En als hij in het toilet komt, wat dan? Nou, als hij in het toilet komt, nee, ben ik het lelijk natuurlijk. Maar ja, ben ik ben er wel, dan kom ik wel eens alleen, maar dan mag je een goede reden hebben. Ja, dat kan gebeuren. Heb ik net eens een keer bij jou te Let West voor een reportage? Nou, zo best kennen. Ja, volgens mij heb ik eens een keer te Let West. Nou, heb ik niks voor zijn. Nee, wij net toen liet je met het wakker in en daar ben je achter. Nee, grapje. Zullen we nog een keer draaien? Ja, we draaien nog een keer. Ik hoop het op wat smuiers. We pakken die ook even, want die maat er even bij. Ja. Als ik een prooi voor eigen ha, als ik een prooi voor eigen ha, ging ik de rug op aan. Ben je al een jager? Ja, Ja, een hele goede eigenschap van een mens dat hij jaagt. Die jagen we vroeger al hier. Ja. En toen hebben we supermarkten gekregen en dan kunnen we dan heen en weer nog mieten. Maar vroeger dan waren dat gewoon de natuur halen. Ik ben een visker, ik ben een jager en dat zit van jongs aan in het bloed. Nou, en dat is niks mooier dan net om nog een hazardeur te zien met de ogen. Maar wat zit het lekkerst? Wat voor beest zit er het lekkerst al? Ja, nou. Dat is moeilijk. Maar ik bedoel, ik kan me vaststellen dat als van hier zo vlak dat een paf. Ja, ik zal het uitleggen. Een hazer die op jou inrennen komt van grote afstand, ja? Die laat ik rennen. Dan zie je die eetjes in die lopen en dan denk je... maar dat beestje dat hubbelt even om en je weet dat is net een scot. Een scot is een onverwachte hazer die een mooie snelheid heeft. En maar wat is het verschil dan? Dat is bij beide deur. Ja, beide deur, maar de ene keer een scot en een scot, daar zit verschil in. Een mooie verstand, een mooie inkomer dat ik zo neem en in één keer bam. Prachtig. Nee, maar mensen, ik steen bij de natuur, het maakt het mij niks uit. Die verstand heeft het allermooiste leven aan wat je op bedenken kennen. En dan laten we hem naar draaien leven en dan krijg je er parasieten in de keel en dan wordt ze een beetje wijn dat hier hebben we doen. En als je het zal hebben dat ze 4 jaar bent of 4 jaar hier bent, al eerst met 2 hier al, dat is het lekkerste vlees en dat kun je zien aan de sporen. Als er mooie lietse knoppeltjes op zitten, ben je jonge beestjes. Dus krijg je maar een kaalgoes, als die donkere bastveeren heeft, met het oordeel dat ik ze mooi vleenen. En dan pakken we ik denk dat hij mooi in de loop zit, dan pak je hem weer. Nou. Wij beriepen elkaar wel. Ja. Nou, ik heb nog nooit een jaar geweest. Ik weet het. Nee, nou, mijn keer beleven. Nou, ik weet het ook, het kind. Ja, natuurlijk wel. Op een best zitten? Nou, dan weet ik dat je dat net wel kent. Je heb wel eens op een merk, je wel eens op een roosters kennen. Nou, nee, die heb wel zitten. Ik heb wel aardig zitten. Nou, dan komt dat helemaal goed. Ja. Oosterbrug, bedankt. Wij maken even en bij de dingetje en bij de minuut.
Nou, goeie. Ja, je doet iets voor een heel goed doel. Ja. Dat vind ik dat we dat alle je steunen moeten. Maar het is wel eventjes flink onder bak. Valt mij. Het is keurien. Het is net hutrennen of dwaan. Iedereen kan meedoen. Jong, oud, rijk, arm. Nou, elk wat wilt. Ja, nou, je krijgt nou exact een minuut om te vertellen waar het om gaat. Ja, nou, ik ben hier voor de Samenloop voor Hoop, voor het KWF. En wij organiseren dat hier met 2 gemeentes in Friesland. Dat zijn Surhuisterveen en Heerenveen. En ik sta hier namens Heerenveen. Wij organiseren dat op 28 en 29 juni bij Sportstad Heerenveen. En het is een 24-uurige wandeltocht, een estafette. En daarbij moeten teams zo volle mogelijk geld binnenhalen. Daarnaast willen we de mensen die kanker hebben of kanker hebben, ik in het centje zetten. Dat is heel belangrijk van dit evenement. Wil je er meer van weten? Nou, ik zou zeggen, kom bij onze kick-off. Dus aankomende teasje, 29 januari om 11:08 in café Het Houtje in Heerenveen. Wil je er nog meer van weten? Je kan even ik vinden op de website. Oké, maar binnen er ook nog teams? Er zijn nog zeker gingen nog teams. Dus we kennen een hele soort gebruiken. Ja, want 24 hoe rennen, hoe meer, hoe beter. Absoluut. We zitten nu op 6 teams, dus... De klok is 0. Okay. En het is weer nog spektakel. Gim maar achter onder de kant, dan was ik hier meer roer. Ik en ik een beetje aan de kant. Wil je nou ook een minuutje hebben voor een oproep? Mail dan even naar Neet en Vreed, omroepfriesland.nl. Dit wie Neet, op Nijwijk en Vreed.